Hey, ik wil eigenlijk bevers hier filmen. Ja, Maar, hoe gaan we het aanpakken? dat is een goeie. Nou, op zich, net aan de zijkant, daar zit in ieder geval een boom waar echt nog hartstikke vers aan gevreten is. Ja. En je ziet dat ook van die geultjes waar die het water in en uit gaat. Die glijbaantjes? Ja. Ja, wat was dat nou? Het is zo lastig om te bedenken waar je dat ding dan neerzet. Wat levert een leuk plaatje op. Ja, perfect. Ja, tof. Mooi beeld, hè? Kijk, hij komt zo aan. Zou er hier ergens uit moeten komen, lijkt me. Oké, perfect. Dat is hem. Ja. Kijk. Top, staat goed. Niks meer doen? Bij de beverplek hangen ondertussen de wildcamera's te draaien. En ja hoor. Zo te zien een hele beverfamilie. De bevers knagen de bomen om uiteindelijk bij de takken te komen, die ze meenemen en opeten. Er komt nog even iemand buurten. Zo te zien een marter. Natuurfilmer Stijn weet nog niets van al die nachtelijke drukte als hij zich 's morgens installeert. De wekker ging om 2 uur vannacht. En ik zit nu ruim voor zonsopkomst op een plekje. En het is eigenlijk nog helemaal stil op de plas. Maar ik hoop eigenlijk dat zometeen een van de bevers richting zijn burcht hier de plas oversteekt. Nou, ze zwemmen nu af en aan, de hele tijd op en neer. Elke keer weer naar hetzelfde plekje, op ongeveer 50 meter denk ik van mijn camera. En daar komt er weer eentje aan in de verte, ik weet niet of je hem ziet. Daar zwemt er weer eentje. Het is echt ongekend. Wat je echt goed kunt zien is hoe die vakkundig zo'n takje helemaal kaal stript. Echt de hele bast gaat eraf, totdat je alleen maar dat witte hout ziet.
Ik ben nog een klein stukje door het gebied geslopen. En hier voor me, nou ik denk nog geen 15 meter, zit echt een hele familie. Ik denk wel 4, 5 bij elkaar. En bevers zijn natuurlijk ook echt familiedieren. Er zit een ouderpaar. Met vaak een aantal jongen die tot 2 jaar lang bij hun ouders blijven. En hier voor me zie je ook echt zo mooi dat ze gewoon... Ja, ze zitten met z'n allen bij elkaar te fourageren. En wat ook zo mooi is, als je die lijven ziet, die kop, de oren, de ogen en neus, helemaal gestroomlijnd. Als we in het water zwemmen zijn al die zintuigen net boven het water. En een harde plons. Dat betekent dat hij het niet leuk vond dat ik hier aan het kletsen was. Dus ik ga hem weer uitzetten. Ik heb op mijn dode gemak even pauze te houden. En recht voor me landt een ijsvogel. Ik heb alleen een GoPro in mijn hand. Ik hoop dat je hem kan zien. Hij zit daar zo. nog geen 7 meter afstand. Ik ga heel voorzichtig naar mijn camera slijpen. Ik zag een grote gele kwikstaart hier fourageren op een omgevallen boom. Op zoek naar allerlei kleine wormpjes en beestjes. En hier verderop zit nu een klein winterkoninkje. En die verzamelt het mos. Wat zich heeft, wat groeit op de omgevallen bast. Waarschijnlijk voor een nestje. Dus zo zie je dat eigenlijk allerlei vogels weer profijt hebben van dit maffe, gekke beverlandschap.